I'm nervous cause I'm the left eye, you're the right. Would it not be madness to fight me completely? Nou, wat we zojuist hebben gezien, ik ben even overgeschakeld naar gewoon een normale verbinding. Is een vliegtuig waar een spandoek achter hangt en waarop staat koud, hè, bidaire. Er zijn een hoop mensen die hem inmiddels gezien hebben. Ik hou even de camera hierop, want de waterwerper is inmiddels in gang gezet. Ze zijn inmiddels begonnen met de kanonnen te richten aan beide kanten. Zijn ze bezig met de kanonnen te richten. Dus ook van die kant gaan ze zometeen ook ingrijpen. Bizar. Ik moet zeggen, ze hebben het nog lang volgehouden hier al. Want ik had echt eerst verwacht dat ze eerder geveegd zouden gaan worden. Dat valt tot nu toe nog steeds mee. Dat ze geveegd gaan worden, dat is een understatement. Dat gaat gebeuren. We zijn even overgeschakeld van de live modus naar de opname modus. Deze moeten we alleen door de dataverbinding wat later publiceren. We proberen wel zoveel mogelijk beeld te maken, maar dat kan dus niet alleen maar live. Daar moeten we er echt even voor oppassen. En daar vliegt hij weer. In you, the fullness of living. Op het spandoek staat koud, hè, videre. Het is toch bizar. Right. Ik denk dat inmiddels een heleboel mensen hier al echt toch wel iets van vinden. Nou, dit is trouwens niet echt een hele ideale plek om te staan. De kanonnen van de waterwerper staan rechtstreeks op mij gericht. Ik smeer even van deze kant af. Maar dat betekent dus echt een nat pak voor mij. Het is niet al te warm. Nou, er wordt het een en ander geroepen. Ja, echt bizar. Hoe zie je het? Het vliegtuig waarop een spandoek achter is, koud, hè, videre. Of koud, hè, en dan videre. Wauw. Dan heb je lef. Dan heb je meer dan lef. Dan heb je meer dan lef.